Hey kerel. Huh? Nee, ben je gewoon dan? Ik ben even bij open. Nee, ik heb geen jas aan. Ja, jij wel als je naar school toe gaat. Ja, ja. Waarom bel je? Ja, heel even dan. Hè? Huh? Open. Hallo? Hé? Hey. Hey, grote man van mij, van opa. Moet je niet slapen? Ja. Ja? Nee, dat was hartstikke leuk met elkaar. Ja. Is ook mooi wat Esther gemaakt heeft. Ja, moet je niet slapen dan? Wat? Mama. Dag. Ja, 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 dat is zondag. Ja. Ja. Nee, die. Dat klopt. Ja. Ja, dat is. Nou, daar is opa het helemaal mee eens. Dat is ook allemaal niet eerlijk. Dat is zelfs helemaal niet eerlijk. Nee. Op zondag komt opa niet. Dat heb ik met je vader afgesproken. Kom ik niet. Opa die gaat bridgen. Ja, kaarten, dat is een beetje hetzelfde. Ja, dat leer ik je nog wel een keer. Hè? Hey, heel lief dat je bedankt. En nu gaat Daniel slapen. Ja, slapen. Nee, geen verhaaltje. Je gaat nu slapen. En ik geef je nu aan. Hoi, hoi. Ja. Hé, hey, kerel. Ja. Welterust. Hou van jou. Mwah. Moederdag. Ja. Daar zitten we dan, hè? Moederdag. Wacht. Ik kan het eigenlijk met pijn in mijn hart. Ja. Maar ja, wil je hem eigenlijk wel hebben? Nee. Nee. Toch. Speciaal voor jou, 2 flesjes. Ja, je moet een beetje aan je gezondheid denken. Hè? Wat ben jij gierig, zeg. En water gaan drinken of zo. Ja, nee, is veel beter voor ja, je. Ik hou het bij wijn. Nee, maar dat is veel beter voor jou. 2 flesjes is 2 flesjes. Het was dramatisch. Weet je nog dat ik het gezegd had? Ze spelen op een gegeven moment zo over dat middenveld heen. Doordrukken, aanvaller op aanvaller erbij. Ja. En nou ja, je ziet het. Het is... Tot echt hoor. Ik zat te kijken en in de rust heb ik serieus nog even mijn telefoon gepakt en gedacht... Ja. Zal ik voor Daniel en van mij kaartjes bestellen voor de finale. Bijna. Niet, het is natuurlijk niet te betalen, maar... 4-0 Willem 2. Nee, die had ik wel. Heb je tenminste ook nog wat. Ja. Daar hoort ook 1 prijs bij, zeg maar. Hè? Zo is het dan ook alweer, toch? Hé, maar zondag bridgen. Zondag bridgen? Ja. Kan je bridgen dan? Nou, eigenlijk niet. Nee, dat is niet waar. Schrapje. Ik heb heel lang met jouw schoonmoeder, met Judith, heb ik gebridged. Die kon heel goed bridgen trouwens. En nou wil het geval dat ik, is een paar weken geleden al, dat ik de buurvrouw van de overkant ben tegengekomen. Die is pas nieuw, die is weduwe geworden. En die sprak mij een paar dagen geleden aan. En die zei zomaar, meneer Van der Donk, ik heb gehoord dat u kunt bridgen, moet ze mee, weet ik niet, in ieder geval. Nee. En die heeft mij uitgenodigd om op moederdag op zondag, hè, we hebben afgesproken dat ik uit het huis bij jullie weg moet blijven. Dus dat ik iets anders ga doen. Dus nou ga ik bridgen, ja. Dat is wel raar trouwens, ik moet ineens denken dat Sanne, die zei altijd toen was ze 16 of 17, toen zei ik wel eens tegen haar, waarom leer je niet bridgen? Van papa en mama zei ze al, nee dat doe ik niet, want ik heb jullie altijd, al die woensdagavond dat jullie aan je bridje kwamen, 11:45 thuis lag ik in bed en dan gingen jullie altijd kibbelen en ruzie maken over die kaart. Hoe je moet, ja, over die kaarten, dus ja. Ja. Hé, maar bridgen kan je niet alleen, hè? Nee, dat is een contactsport. Nee, dat is natuurlijk niet helemaal waar, maar het is wel een vorm van praten met elkaar. Praten met kaarten, zou je kunnen zeggen. Ja. Maar... Nou, het zijn dus dingen die je niet zelf kunt of hoeft te doen. Ja, en? Nee, ik dacht gewoon...
Ineens gingen we met elkaar naar Disney en dacht misschien heeft het iets te maken met die brief die je hebt gevonden. Dat je ook naar het ziekenhuis was geweest en zo. En toen dacht ik, heb je serieus het idee dat je het allemaal zelf moet doen? Ja. Ja, wel een beetje, ja. Ja. Dat wil zeggen, ik denk dat ik de moeilijke weg heb gekozen door te beseffen dat je persoonlijk verantwoordelijk... Ik ben ook persoonlijk verantwoordelijk voor mijn verdriet, hoe ik daarmee omga, met de dood van Judith, met de dood van jouw vrouw, van mijn dochter, van Sanne. Dat is... Maar ik ga iets anders doen. Ik heb dat... is niet eerlijk. Dit is wat ik vond. Wat Judith... Ik vond dit van haar... heb ik je verteld, toen ik de kleren aan het uitruimen was. Nou, daar heb je een stukje van gelezen. Weet je, dat was ik ziek, ik ben boos. Nou, dat gaat dan een beetje over de teleurstelling van het huwelijk. En dat we, dat was een moeilijke tijd hebben gehad, maar dat zal ik jou... Maar wat ze dan zegt op een gegeven moment, is... heeft ze het over mijn, ik vond hij trouwens wel goed gevonden, theatraal egoïsme. Ben... En ja, en dan heeft ze het ineens, en misschien moet ik dat toch met je delen, dan heeft ze het ineens, en dat is waarom ik de laatste tijd zo van slag ben, dan heeft ze het eens over het feit dat zij vindt dat ik maar eens over de teleurstelling heen moet stappen, dat jij niet de ideale schoonzoon bent in de zin van Unilever, Shell, weet ik dat allemaal. En dat, dan schrijft ze hier, dat heb ik wel 20 keer teruggelezen. Sanne, die trouwt met David, een salesjongen, en die zijn ziel en zaligheid geeft aan de kerk. Een kerk in een modern jasje en met een charme en oprechtheid die een groot publiek vindt. En het enige wat jij er bent tegenover hebt kunnen stellen tot nu toe is jouw theatraliteit. Nou, dat gaat dan tijd zo voort. En dan zegt ze, geef hem, David, dus dat ben jij, de kans om te vertellen wie Jezus is. Stel je hart, Ben, open voor gewone mensen om je heen. Niet alleen die lange stoet van acteurs die in het zadel hebben geholpen en die eigenlijk... je even hard hebben laten vallen. Denk aan Frankfurt, Brussel, Toronto en de tv-wereld hier in Hilversum. Open je blik, je hart. En dan wil ze, zegt ze hier niet, en ik bedoel niet voor Sanne, ik bedoel niet voor David, maar open je hart zelf eens een keer voor Jezus. En dan ineens eindigt ze met... Daarom was ik ineens zo bewusteloos en vreemd en raar. Ik voel me opgelucht en rustiger nu dat ik dat met je gedeeld heb. En ik laat het hierbij, zoen je dit. Nou, ik weet niet of dat een reactie op een... Nou ja. Je hoeft dat niet alleen te doen. Wij zijn er toch ook? Ja. Weet je, het enige wat je alleen hoeft te doen... Ja. Nou, het enige wat je zelf hoeft te doen... Ja. Is de keuze maken om het niet alleen te willen doen. Ik was bij de brief nog. Nee, dat heeft het met de brief te maken. Het spijt me wat daar staat en dat is niet... Dat spijt me over jou en sales, jongen. Maar wat zei je nou over... Het enige wat je zelf hoeft te doen... Ja? Is de keuze te maken om het niet alleen te doen. Ook dat, met die brief, alles. Dat is dan... Is dat Nietzsche, Plato, Socrates of zo? Wat is dat? Jezus. Mattheüs 11. Komt tot mij, die bedroeft. Weet je, ik heb soms het idee dat je het allemaal zo graag zelf wil doen. Het is niet dat ik dat graag wil, hè. Het is
Het is wat het leven je leert. Het is de theaterwereld. Leer je in die jungle, leer je overleven. Leer je dat er mensen zijn die je gewoon willen overrulen, die je kwijt willen. En als je dan niet overeind blijft, het niet zelf doet. Als je zelf niet letterlijk en figuurlijk de regie in handen houdt, dan kun je het net zo goed vergeten. En nou, Judith is er ineens niet meer. Sanne, de kinderen, die hebben het over mama dag. Mama dag, hoe verzin je het? Mama dag. En dan denk ik bij mezelf, als ik 's nachts wakker word en ik mis mijn vrouw en ik mis jouw schoonmoeder, dan denk ik bij mezelf, yes, you've got to do it yourself. Het spijt me. Het spijt me. Wat zei Jezus dan? Ik heb het niet gehoord. Wat zei Jezus dan? Dat zegt Judith. Vraag het. Wat zei Jezus dan? Ze heeft gelijk, ik heb het niet gehoord. Kom bij mij als je moe bent, verdrietig, belast. Ik ben verdrietig, ja. En dan? Je hoeft het niet alleen te doen. En dan? Dat je het alleen gewoon niet redt. Ik in ieder geval niet. Oké. Hey, weet je wat? De tekening is mooi, hè? Weet je dat ik vind het zo leuk, hè, dat hij belt. Die stoere man van mij, en die zegt zomaar voor de eerste keer van zijn leven, heb ik nog nooit gehoord, hè? Nog nooit gehoord. Dat hij, opa, ik vond het heel leuk en dank je wel. Leuk, hè? Ik vond het ook leuk. Ja. Ik vond het ook leuk met jou. Ja, was mooi. En ik heb niet gegolfd, daar ben ik wel heel trots op. Ja. Ja. Judith zou gezegd hebben, David is een leuke man, geef hem aandacht. Ben het trots op je. Ja. Denk je? Wat? Zondag, woensdag. Kan eens de klap erboven. Oh, weer Ajax. De wijnkelder is leeg. Ze worden kampioen. Wel? Ja. Wedden? Ja, dat vind ik dus ook het mooie. Wat dan? Die doen dat dan ook met elkaar. Die gaan dus nu met z'n allen door zo'n dal heen. Ja. Van tegenslag. En doen ze het met elkaar. Oké. Okay. Flesje wijn? Ja, fles wijn, dan doen we dat. Yes. Ik ga verder met Hans Kamp, die... Ja. Geen mem op? Ja, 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 ja. See you. Right. Hey. Hallo? Hey, yes, Deborah. That's a long... Just one second. This is my son-in-law is talking. Hey. Ja. Dat wat ze zei, schreef, hè, in de brief. Ja. Dat is toch al lang niet meer zo. Alright. Oké. Okay. Yes. Ja. Yeah. Hallo. Yeah. I'm alright. I survive. And you know, it's difficult. It's lonely, but it's... it is what it is. Hey, what's up? What's up? I've seen that. I'll let you know. I just saw it 5 minutes ago. I'll let you know and I'll call you back. Okay? Time difference is okay. Okay? All right. Okay. Bye-bye. Yes.